De Boksterse Bomenbrigade, de BBB, is tegen het onnodig kappen van bomen. Omroep Dommeland, het nieuws uit uw regio. Trix, de Bomenbrigade is wel heel veel in het nieuws de laatste tijd. Vertel. Ja, nou, wij zijn al een aantal jaren bezig hier in Boksel over de bomen. En dat is begonnen bij de Villa Het Hof, waar een prachtige paardenkastanje in de weg stond. Die om een of andere reden, dat men vond dat die in de weg stond en moest verdwijnen. Maar ik had begrepen dat hij ziek was. Ja, dat hebben wij ook begrepen. Maar door nader onderzoek is het toch gebleken dat hij eigenlijk toch niet zo heel erg ziek was. Oké, dus toen is eigenlijk de Bomenbrigade in het leven geroepen, zeg maar goed? Toen is de Bomenbrigade ontstaan daardoor, want wij twijfelden ook eigenlijk aan de noodzaak van het kappen van die boom. Maar die twijfel is weg? Nou ja, die twijfel is weg, want we zijn er nu van overtuigd dat die eigenlijk helemaal niet gekapt had moeten worden. Ja. En toen zijn jullie eigenlijk begonnen? En toen zijn wij begonnen, omdat het meer voorkomt dat bomen gekapt worden. Omdat mensen daar last van hebben door bladeren, door... Kun je een voorbeeld noemen van de laatste tijd? Een voorbeeld van de laatste tijd? Ja, de aanvraag van het kappen van de bomen bij de Oosterhof bijvoorbeeld. Daar moet een nieuwe parkeerplaats aangelegd worden. Er staan 29 bomen in de weg. Ze willen daar gewoon een nieuwe parkeerplaats aanleggen en dan ergens anders bomen planten weer. En dan zegt de Bomenbrigade, dat gaat niet gebeuren als dat ons ligt. Dan zeggen wij, nou, dat is geen echte noodzaak, want die bomen mankeren niks. Die zijn gewoon gezond. En je moet in deze tijd van wereldwijde stikstofproblemen geen bomen onnodig gaan kappen. Komt de Bomenbrigade ook in actie bij particulieren als er iets gekapt wordt? Ja, want iedere particulier die een boom wil kappen, ook in zijn eigen tuin, die moet een vergunning aanvragen. En hier in Boksel was in het buitengebied een familie die een vergunning had aangevraagd voor alle bomen te kappen. En toen zijn we daar wezen kijken. Uiteindelijk bleek dat niet alle bomen gekapt hoefden te worden, maar een minder aantal. En dus alleen de bomen die dan echt in de weg stonden, die voor een deur stonden of voor een raam, zal ik maar zeggen, die hebben ze dan gekapt en de rest is gewoon blijven staan. Ook dat heeft dan de Bomenbrigade bereikt? Ja, dat hebben we wel bereikt. Dan hebben we toch een mooi resultaat, want de bomen zijn gewoon belangrijk. Hè? En is zo'n bewoner dan ook tevreden dat jullie geweest zijn? Ja, die is heel tevreden, want die wist er zelf eigenlijk niet zo goed raad mee. En daarom had hij maar een vergunning aangevraagd voor alle bomen. Oké, een ander voorbeeld denk ik, waar wij hier staan, is Sparrenrijk. Wat is hier aan de hand in Sparrenrijk? Nou, men wil het Sparrenrijk aan de hand van nieuwe regels van de provincie herstructureren als natuurbos. Terwijl het vroeger was het een productiebos. En wat is het verschil? Nou, een productiebos, daar worden bomen ingeplant die na een bepaalde tijd gerooid worden. En die werden toen gebruikt in de mijnen voor rechte palen. Maar dat is tegenwoordig niet meer aan de hand. En nu willen ze dus echt een natuurbos ervan maken om een belangrijk deel daarvan voor recreatie te kunnen gebruiken. Ja, maar de intentie is goed, denk ik dan. Maar de uitvoering, wat u betreft, daar klopt helemaal niks van. Nou, wij zijn erop tegen dat deze prachtige laan van de Amerikaanse eiken, die staat dan op het programma omdat het exoten zijn en ze de grond zouden verzuren. Maar even kort, al die bomen die ik nou zie, die moeten weg? Al die bomen die jij nou ziet, die moeten weg. En dat zijn bijna 100 bomen van 100 jaar oud. Maar waarom, zeg je dan? Waarom? Ja, omdat zij dus vinden dat er exoten zijn en die moeten vervangen worden door... Een exoot, dat is een iets wat hier eigenlijk oorspronkelijk niet thuis hoort. Nee, die komt oorspronkelijk uit Zuid-Spanje. Maar als ik kijk, die dingen zijn toch al minimaal 25 jaar oud of zie ik dat verkeerd? Ze zijn 100 jaar oud. Oh, sorry. Ja, dus dan denk ik, wat doen ze verkeerd hier? Ja, dat weten wij dus ook niet. En we zijn er dan ook op tegen dat zulke prachtige 100-jarige oude bomen zomaar gekapt moeten worden. Om als natuurbos verder aangelegd te kunnen worden. Ja, wat doe je dan? Protesteren of een brief schrijven? Of wij gaan protesteren. Jij gaat vastklampen, vastbinden aan een boom? Nee, dat doe ik niet. Maar we gaan wel naar de gemeente en wij maken, een zienswijze met daarin dat wij dus daarop tegen zijn.
Ja. Nou, ik wens jullie heel veel succes daarmee. Nou, dankjewel. Want ja, het ziet er wel heel idyllisch uit. Toch heel mooi. Ja, en in deze tijd van klimaatopwarming hebben we toch gewoon de bomen nodig voor schaduw en voor CO2-opslag. Dus het is gewoon nodig dat ze blijven staan. Nou, heel veel succes. Dankjewel.